En nuestra región normalmente tiene diferentes aerolíneas tabula entre islas. Ahora está aquí a conocer un cambio como con apenas una aerolínea está haciendo de ruta aquí. Esa aquí está un problema serio para la demanda que tiene para visitar las islas y te espera que pronto lo por bien con solución. En el momento aquí la cantidad de aerolíneas que tabula de nuestra región no es suficiente para la demanda de pasajeros. De capaciteit is niet altijd voldoende, blijkt al. De vluchten zitten vaak vol. En wij hopen dat Insel Air Aruba, dus zeg maar de lokale onderneming, spoedig ook met vliegtuigen komt om meer aan de vraag in de regio te gaan voldoen. Ahora que una aerolínea sota bula de nuestra región, Mr. busca una solución pronto, como que esa aquí tiene diferentes consecuencias. Er is natuurlijk altijd een zekere vraag die je moet kunnen voldoen. En ik denk dat op dit moment de vraag moeite heeft om geaccommodeerd te worden. Een ander effect is natuurlijk ook als je maar één aanbieder hebt, heb je ook hogere prijzen. Dat gebeurt altijd in economische omstandigheden. Wat dat betreft zou het natuurlijk wat prettiger zijn als er nog een tweede aanbieder zou zijn. De un luz más positivo para Aruba, pronto la aerolínea lo comienza a bula una ruta nueva que lo beneficia a nos turismo. Vrijdag zal de eerste vlucht zijn van Insel Air met een MD naar Miami, de 11e. Zij gaan in eerste instantie een aantal maanden niet pre-cleared, zoals dat heet. Er zullen eerst 2 maanden operaties post-cleared uitvoeren. Maar ik denk inderdaad dat het een welkome product is op de markt. Ik heb nog niet een goed zicht op hoe de load factors zijn, maar ik verwacht dat daar wel vraag naar is. Ja, ze gaan ook verbinden, dus er komen inkomende vluchten uit andere bestemmingen. En die gaan ook mensen weer brengen naar Miami. En futuro más vuelo para Europa está el deseo para China por amplia mercado. ATA een belangrijke rol, die spreekt heel veel met zeg maar de chartermaatschappijen en de tour operators. Vaak wordt die vraag daar vandaan beantwoord. Wat we zien aan zeg maar de reguliere diensten is dat Arkefly zal met een nieuw vliegtuig, de Dreamliner, met meer capaciteit komen. Voor wat het KLM betreft een kleine reshuffling naar welke dag van de week beter is. Soms een A330-300, dat is wat groter dan een A330-200. Maar ja, dat moeten kijken hoe dat precies uitpakt.